Dag jongens, meisjes, dames en heren, welkom bij weer een nieuwe aflevering van Een Plaat Voordat Je Slapen Gaat. Ja, de kleurplatenreeks. En ik heb een vette plaat hier klaar liggen. Ja, Lordi, je ziet ze hier al staan. Die monsters van het Songfestival. 2006, Finland won het Songfestival met Hard Rock Hallelujah. Daar stond deze band, stond daar een geweldige rock performance te geven. Heel veel mensen hebben erover geklaagd. Het enige jaar dat ik daarnaar heb gekeken en heb geluisterd, moet ik heel eerlijk bekennen, normaal kijk ik daar niet naar. Die hebben niet stilgezeten. Ze zijn gewoon door blijven muziek maken. Hebben volgens mij 1,5 tot 2 jaar geleden 7 verschillende albums uitgebracht met allemaal een eigen thema. En dit jaar kwamen ze met weer wat nieuws. Niet alleen een nieuw album, ook een nieuwe gitarist. Want Mr. Lordi en de oude gitarist, die hadden ruzie met elkaar. Dus Mr. Lordi heeft hem eruit gebonjourd. Nieuwe gitarist op deze geweldige, chique, blauwe plaat. Album is maart 2023 uitgekomen. Ik zie hier ook vooral de sticker er bovenop. Hebben ze weer iets gewoon gedaan wat ze eigenlijk altijd doen. Gewoon lekkere hard rock muziek maken. Finland is natuurlijk het land van de heavy metal, de heavy muziek, hard rock muziek. Ja, als deze mannen daar vandaan komen, kun je natuurlijk verwachten dat daar iets cools uitkomt. Nou, wat is dit? Wat hebben ze gedaan? Lordi Screamwriters Guild. Ze hebben eigenlijk een ode aan de horrorverhalen van de jaren 40, 50 een beetje proberen muzikaal te verwoorden. En dat hebben ze geweldig gedaan. Meteen mooie inkopper, eerste nummer van dit album. Gaan we ook naar luisteren. Even goed kijken. Dead Again Jane. Ik zou zeggen, geniet ervan. Veel plezier.
lekker. Daar krijg je gewoon goede energie van. Ja, en kijk nou naar de albumhoes zelf en hoe ze dat van binnen hebben gedaan. Ja, het is gewoon, het is één grote horror story. Ik ben er in ieder geval heel blij mee dat hij in mijn collectie is toegevoegd. Rest me nog maar één ding te zeggen. Keep safe, keep healthy. Wel te rusten.